Nu toch al. Heren scheidsrechters, u mag de wedstrijden nu starten. Ja, we zijn eigenlijk bij een personeelslid van ons. Die kwam eigenlijk met het idee. Ik wist niet dat het bestond. Dus we hebben ons eigenlijk ingeschreven en we doen eigenlijk nou met een volledig team doen we mee. Cliënten, vrienden en vooral personeel. Dus we hebben er zin in. We hebben een mooie dag ook, dus laat maar komen. Sint-Jan Baptiste is een psychiatrische inrichting voor mensen die stout geweest zijn. We hebben daar een goede zorg, we worden daar goed begeleid voor terug te kunnen functioneren in de maatschappij. Mieke, kind en jeugd speelt op veld 1, niet op veld 3. Ik ben scheidsrechter, ja. Vindt u dat leuk? Dat vind ik hartstikke leuk. Ik doe dat al volgens mij al meer dan 10 jaar hier zo. Ja. En hoe vindt u dit toernooi? Ik vind het geweldig. Ik vind het geweldig hoe ze dat allemaal georganiseerd hebben hier zo. En dat doen ze elk jaar weer opnieuw en dat vind ik fantastisch. Ja. Nee, als ik zeg ja, nee, nooit. Als ik iets haal en we zijn smiley zo. Doelpunt, deze ronde kind en jeugd. Doelpunt. Ik ben scheidsrechter. En hoe is dat? Nou, ik doe het al enkele jaren en het is altijd heel gezellig hier. Met allerlei verschillende voetbalverenigingen of instellingen. En het is heel leuk. Ja. Scheidsrechters, dan mag de wedstrijd nu beëindigen. First Change is opgericht in 2022. Uit eigen ervaring. Ik heb zelf bijna 20 jaar met een actieve verslaving gezeten. Dat ik op een gegeven moment op het moment kwam dat er iets anders moest gebeuren qua zorg. Wat wij aanbieden hebben wij eigenlijk ook nog eens een keertje langdurige nazorg. En dat werkt bij op een gegeven moment onze doelgroep.